Zal ik eens op deze knop drukken? Het is een teken dat we moeten opstaan. Goedemorgen! Ho, ho, ho! Ik heb mijn kersttrui aangetrokken. Jolien heeft die, als het goed is, ook aan. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Maar ze is daar nog aan het klaarmaken, de haartjes aan het borstelen. Moet je nog iets doen? Nee, nog inpakken en vertrekken. Wat heb je nog vast? Mijn tandenborstel. Oh ja, ben je daar tevreden over eigenlijk? Want je hebt die cadeau gekregen van mij, een tijdje terug. Ik heb dus een Oral-B Genius X tandenborstel. Ja. En ik vind die zo goed dat ik nu zelfs mijn elektrische tandenborstels mee neem als ik weekendjes wegga. Vroeger poetsen ik dan, als ik wegging, zelfs manueel. Maar ik vind hem zo goed en kijk, de tanden zijn echt ook veel hutter. Ja, amai ja. En ik ben er heel erg tevreden mee. Plus ook de batterij gaat heel erg lang. Ja, wat bedoel je met heel erg lang? Heb je hem al moeten opladen in tussentijd? 1 keer denk ik. Oh, oké, okay. Dat dus valt inderdaad heel goed. Volgens mij moet je al 1 keer om de 2-3 weken opladen. En, met dat poetsprogramma, met die app, werkt dat wat? Ja hoor, heel goed. Ik moet nu wel zeggen, ik gebruik het niet elke dag. Want ik heb natuurlijk dan niet elke dag mijn telefoon bij mij bij de badkamer. Zo, maar vaak gebruik ik het wel. Of dan kan ik het ook nog later ook nog terug opladen en zo. Het is in ieder geval... Ik ben er heel erg tevreden van. Ik ben blij. Dat we goed weten. Ja, toen is je tanden. Ja, je ziet er mooi uit. Ja, ik ben klaar om te vertrekken nu. Alles nog inpakken en let's go! Ja, we gaan erop uit, want het staat in de thumbnail. Je weet het intussen. We gaan naar Europa Park. Dat ligt hier op zo'n boogschut hier van dit hotel. Dus we moeten nog heel eventjes rijden. En dan komen we aan op ons bij het nieuwe hotel waar we gaan inchecken. En het is het nieuwste hotel bij Europa Park. Dus kunnen we dat meteen ook eens even reviewen. En waarom hebben we nu die kersttruis aan? Wel, het komt omdat de kerstsfeer momenteel is in Europa Park. Het is het winterseizoen, dus er zijn heel veel kerstlichtjes en alles en nog wat. Dus wij zijn al helemaal in het thema. En je had het eigenlijk gisteren al kunnen weten. Hè? Gisteren in onze vlog hadden we al een paar hints gegeven naar Europa Park. Zo hadden we bijvoorbeeld deze muis in de koffer zitten. En dat is natuurlijk de mascotte van Europa Park. Dat is Ed. Ja, dus als je keek naar de video van gisteren, dan zag je dat ik even de koffer filmde. En daar zat deze muis al in verstopt. En dat kon je zien. En we hebben volgens mij ook nog op het einde van de video van gisteren hebben we nog gezegd dat we een prettige dag gingen hebben. En prettig, dat sloeg natuurlijk op pretpark. Dus Europa Park is niet echt een pretpark, het is een themapark. Ja. Ja, een hele wereld eigenlijk zelfs. Ja. Maar nu ben ik een beetje zenuwachtig en wil ik wel graag vertrekken eigenlijk. Ah wel, we gaan gaan inchecken in het nieuwe hotel. We zijn aangekomen in het hotel Kronasar. Dat is een museumhotel. En kijk eens, wat een mooi gebouw is dit, zeg. Europa Park staat natuurlijk bekend om het mooie, gethematiseerde park. Maar ook de hotels, die mogen er zeker wezen. Ik ben heel erg benieuwd om hier de binnenkant van te zien. Wow. Wow. Kijk hier open. Merry Christmas. En kijk eens hier voor ons. Een geraamte van een of andere mystieke draak. Hallo zeg. Wat mooi. En ook de lobby met de open haard ziet er fantastisch uit. Dit is een leuke stoel. Een schommelstoeltje. We zijn nu op de 3e verdieping van het hotel. Hier zie je de mensen keihard werken aan Rulantica. Dat is een waterpark. Dat binnenkort open gaat. Eigenlijk op het moment dat dit filmpje online is, is het al open. Maar wij zijn eigenlijk nog net voor opening hier. We hebben keileuk nieuws. Onze laatste dag dat we hier zijn, krijgen we de mogelijkheid om het park volledig te ontdekken. Het wordt echt geprofileerd als een thema waterpark. Dus ik ben heel erg benieuwd. Wij als vervente pretpark- en waterparkgangers zijn echt in onze nopjes. Dus je kan het geloven. En nu zijn we hier bij ons hotel. Kamer. 8328. Oh, mooi. We slapen in een museumkamer. Wow. Kijk, dit is hier precies een koffer. Met slotjes en alles. Hè, dat is voor kinderen, dat is heel erg tof. Kan je natuurlijk niet echt openmaken, want het is precies een valies. Hier heb je dan de boekenkast, waar ook een televisie in verwerkt zit. En een bureautje. En hier slapen wij ze, met een bankje ervoor. Oh, en een mooi
Mooi wereldbolletje erboven. We zijn echte ontdekkingsreizigers. Oh, kijk eens. Hallo. Echt tof. Haha. Mooi. Heel mooi. Prachtig. In de badkamer trouwens, met een inloopdouche. Oh. Mooie lavabo. En een apart toilet. Het is hier echt schitterend mooi en alles zo mooi gethematiseerd. Hier ook nog een ijsbeer. Echt, ik vind de badkamer ook echt wel een pareltje hoor. Heel erg goed. Hè? Heel mooi. En het ruikt hier ook nog steeds nieuw. Echt, wow. Nu we alles in de kamer hebben achtergelaten, is het tijd om het park te verkennen. We gaan naar Europa Park. Het hotel ligt een klein beetje van het park verwijderd, maar je hoeft niet te lopen. Er is een shuttle die gratis om het kwartier jou komt oppikken. Dus dat is super handig natuurlijk. Dus even wachten op de bus en rechtstreeks naar het park. We zijn binnen in Europa Park. We zitten nu in het Spaanse gedeelte en we gaan nu naar een bijzondere attractie. Entree, entree. Het is deze. Het is de Batavia. Aus, aus. The Return of the Pirate. Ja. Dus we gaan naar een ijssculptuur kijken. Nou, je weet of je weet niet, maar wij waren bij onze vorige trip ook helemaal verzot van de piraten in Batavia. Maar die is een paar dagen na ons bezoek helemaal afgebrand. Dat had hier niks mee te maken, maar de attractie die is dus helemaal afgebrand, helaas. Maar ze zijn hem helemaal aan het heropbouwen. En als je dan toch piraten in Batavia een beetje mist, dan kan je ze hier zien, volledig gemaakt in het ijs. Met de nodige lichteffecten erbij natuurlijk. Dat is wel heel mooi gedaan, ja. Is dat jouw eerste keer dat je zoiets ziet, zo'n ijssculptuur? Ja. Ja, ik ook. Het is hier wel koud, hè? Het park is onderverdeeld in verschillende themalanden en dat zijn ook effectief landen. We kwamen nu uit hier de poort van Spanje, hebben we net verlaten. En nu zijn we alweer onderweg naar Nederland. Je hebt hier Afrika, Luxemburg, wat heb je nog? Engeland? Engeland, ja. Duitsland zelf natuurlijk. Rusland, Portugal, je hebt hier Ierland, Engeland, je hebt ze allemaal hier. Heel erg fijn. België is niet aanwezig. Nee. Dat is jammer, hè. Dan moeten ze dringend een keer iets aan doen, zo een groot frietkraam zetten. Zo. Ja, maar Nederland is hier wel aanwezig. Ja, dat wel, de theekopjes, dat weet ik nog. Ja. Oh, kijk daar eens beneden. Oh. Hier kan je met van die sneeuwscooters rijden. Oh, cool. Oh, wat een mooi winterslandschap is het hier ook, hè? Ik ben helemaal in kerststemming. Daar kan je zelf skiën, of wat is dat? Wat leuk. En nu rijden we boven Nederland. De koffiekopjes. De koffiekopjes zijn daar. En daarachter zie je alweer terug heel wat gebouwen. Daar zijn de piraten van Batavia. We zijn al goed aan het bouwen dus. Kijk eens hier. Een berg gemaakt van cadeautjes en snoepgoed. Wat mooi hier allemaal. Kijk daar op die daken ook allemaal kerstpakjes. Hallo Suzanne. Kijk eens, daar in de verte zie je een mooie fonteinshow. Ja, dit is wel mooi hoor. Hieronder trouwens ook nog een attractie. Af in het Afrikaanse gedeelte. Je bent aan het genieten, hè? Ja, ik zie het. Heel mooi. Kijk, hier heb je Blue Fire. Het treintje is binnen aan het rijden. Staat eventjes stil en ik weet wat er gaat gebeuren. Hij gaat zo meteen als een razende vooruitgeschoten worden. Let goed op, daar gaat hij. En hij is weg. Dat is maar het begin van een super spectaculaire reis. Hier gaat hij dan verder. Hij wordt helemaal omhoog geschoten, dat is naar het bovenste punt. Daar gaat hij in een looping
En dan stikt hij nog van alles en nog wat uit. Het is een hele sensationele rollercoaster. Daar gaat er nog eentje. Oh. En hier heb je ook nog een winterdorpje met een paar kerstkraampjes en een ijsschaatspiste. Keileuk! Hier heb je de nieuwste attractie hier van het park. Het is Snorri Touren. Ik heb er al iets over gelezen en ik weet dat dit een attractie is die je brengt naar de wereld van Rulantica. Dat is eigenlijk zo'n soort van voorproefje van wat je kan gaan verwachten in het zwembad. Maak kennis met de onderwaterwereld van Snorri. Hier voor ons zit de waterwereld. Zit je goed vast? Ja. Een vrolijke boel hier. Snorri was tof. Ik heb mijn jas uitgetrokken, Jolien ook, en wij zitten hier gezellig op het terrasje. Op ons favoriete terrasje, bij Fjord inderdaad. Dan moet je even de trapjes omhoog gaan en dan neem je hier de deur en dan kan je zo het terras op. En dan heb je een prachtig uitzicht op de Blue Fire. En in de zomer kan je hier naar beneden kijken. En dan zie je die wildwaterboten voorbij razen. Ja, momenteel staat het te leeg natuurlijk. Het is wintertijd. Hè. Hier heb je nu momenteel de ijsschaatspiste. Het ziet er heel erg leuk uit. Dit trouwens een hele leuke verrassing in die dark ride van Snorri. Maar we gaan dat niet verklappen natuurlijk. Hè. Het was wel even spannend. Ja. Hè. Even heel erg spannend zelfs. Ja, iets wat ik niet had verwacht. Maar ja, het verklappen zou weer flauw zijn natuurlijk. Hè. En nu zijn we bij de kerstman. Ja. De Weihnachtsman, hè? Ja. Zoals ze dat hier in Duitsland zeggen. Ja, super. Hij zit hier in een heel gezellig bureau met een boek. Ja. Hij is aan het lezen. Ja. En zouden we nu op de goede of de slechte lijst staan? Ik denk dat we op de good list. Ah, kijk, dank je. Ik denk omdat we op de goede lijst staan. Want je ziet dat we krijgen snoepjes. Dus we hebben het goed gedaan. Goed ja. Zo. Cheers! Cheers! Wat leuk, hè? Ja! We hebben gewoon de kerstman ontmoet in Europa Park. Yay. En we hebben een snoepje gekregen. Ik ben al opgegeten. Dat is heel lekker. Oh, het is hier echt mooi hoor. Echt waar. We hebben Europa Park al twee keer bezocht in de zomer. En dan is het ook heel erg leuk. Een hele fijne sfeer. Het is mooi weer natuurlijk. Je kan die waterattracties doen. Maar in de winter komt... Ja, in de winter mag er toch wel een schepje sfeer extra erbovenop gedaan worden. Er zijn heel veel kerstbomen. Er zijn extra experiences. Want ja, die waterattracties die zijn natuurlijk niet open. Of niemand wil dat natuurlijk doen. Dat is ook logisch met dit koudere weer. En dan moeten er natuurlijk vervangattracties zijn. En hier in Europa Park hebben ze dat heel erg goed begrepen. En ik moet zeggen, daarvoor kunnen we alleen maar toejuichen. Hè? Ik bedoel, je hebt hier een reuzenrad erbij gekregen. Je kan hier Santa Claus ontmoeten. Er is een ijspiste, een schaatsbaan. Er wordt over alles zo goed nagedacht. Ik zit echt in de sfeer. Ik ben blij. Ik ook. Echt en ik wel. Vind het ook leuk dat er ook zo naar verschillende restaurants ook nog zo een speciaal kerstgerechtje hebt. Ja, dat is ook waar. Ja, er zijn extra bars en extra restaurants speciaal voor de gelegenheid geopend. Net bij de Piraten van Batavia ijssculptuur hadden we ook nog de kans om naar de ijsbar te gaan. Dat hebben we niet gedaan, maar allez, ik bedoel, je hebt zoveel leuke dingen hier nu met de kerstperiode. Het is echt een bezoekje waard. En het is aan het sneeuwen hier in Europa Park. Oh, wat gezellig, hè? Ja, ja, heel erg leuk dat ze dat hier ook vinden. Hier zitten we eigenlijk in de hoofdstraat. Recht voor ons is de hoofdingang van Europa Park. En hier heeft net de kerstman ervoor gezorgd dat het aan het sneeuwen is. Ja. Oh, kom hier, All I want for Christmas is you. Je hebt hier in Europa Park ook een sprookjesbos. En als je drie keer klopt,
Dan komt volgens mij de heks kijken. Laat me in mijn schoonheid. Hoe zou ze zeker wel eigenlijk moeten komen? Daar is de heks. Kom, blijf een beetje bij me. Wil je ook eens proeven van het huisje? Ja. Kom, we gaan eens naar binnen dan. Dit is natuurlijk het sprookje van Hans en Grietje. En hier zien we die gemene heks. Het ruikt hier lekker. Ze is iets lekkers aan het maken voor Grietje. En je weet hoe het sprookje gaat. Ze vetmesten Hans en Grietje heel erg hard om ze daarna te kunnen opeten. Ja. Ja. Allee, trek maar een krantluikje hoor. Oh la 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 la. Hier zie je de oven. Ik hoop maar dat Hans er nog niet in zit. Wat gruwelijk. Het wordt donker in Europa Park en dan wordt het nog mooier. Kijk eens, alle kerstlichtjes zijn aangegaan. Het ziet er geweldig uit, toch? Ja, prachtig. Ik moet me hernemen. Ik zei net dat waterattracties niet open zijn hier in het winterseizoen. Sorry, dat was verkeerd, want je ziet de bootjes hier al gaan. Deze geweldige splash. Die niet alleen een splash is, maar eigenlijk ook een rollercoaster, want hij rijdt ook over rails, een fantastische attractie trouwens, is momenteel gewoon geopend. Hoe gek is dat? Ja, we gaan hem echt niet doen, want ik vind het daarvoor net iets te koud. En ik wil niet nat worden. Jolien al helemaal niet. Zij doet dat al in de zomer eigenlijk niet zo heel erg graag. Even kijken hoe hard die splash is. Dat kan toch niet zo hard zijn, ik bedoel... Je mag hier toch niet super nat in worden. Maar ja, langs de andere kant, als je dit wil, dan doe je dat. Oh, man, dit ziet er super nat uit. Nee, dat gaan we niet doen. We staan hier bij de grote iconische bal van Europa Park in Frankrijk. Tegenwoordig is er nu ook een Moulin Rouge te vinden. En in die bal zit een geweldige rollercoaster die we net hebben gedaan. Volledig vernieuwd, want vroeger was dat een andere achtbaan in thema van space, dacht ik. Ja, denk ik wel. En nu is het volledig Moulin Rouge en je maakt een ritje door Parijs in de nacht. Echt fantastisch, echt wel een hele leuke attractie. Heel mooi gethematiseerd en ook de wachtrij is subliem. Het is precies dat je echt in de Moulin Rouge bent. Dus zeker is de moeite om deze attractie te doen. De molen die je ziet, die kan je dus ook effectief terugvinden in Parijs en hij is heel erg goed nagemaakt. Zeker doen als je een bezoekje brengt aan Europa Park. Het is wel een snelle rollercoaster, maar dat moet eens kunnen. Hè. Ik denk dat wij er hier nog van genieten. We hebben net nog een prachtig mooi spektakel gezien. We hebben er een TikTok van gemaakt. Ja. En ook de parade was fantastisch mooi. Je moet maar eens even naar onze TikTok gaan en dan zie je wat we nog gezien hebben hier in de avond. Het was echt crème de la crème. En het leuke is, morgen zijn we hier opnieuw. Dus dan kunnen we opnieuw genieten van dit sprookjesachtige park. En daar heb ik enorm veel zin in. Heel graag tot morgen. Ciao, duimpjes omhoog. Bedankt om te kijken naar deze video. En als je meer wilt zien, dan klik je maar op een van deze knopjes.